So today's lesson is a follow-up lesson on the previous one. Dus vandaag is eigenlijk een beetje een vervolg op de vorige les. Last lesson, you learned a new tense, een nieuwe tijd, the past simple. And we use that tense when we want to talk about the past. And you learned that when you want to conjugate a verb in the past simple, we take our infinitive and we add ed. Dus je hebt in die les, de vorige les, geleerd, wanneer je een werkwoord in de past simple wil zetten, dus in de verleden tijd, neem je de infinitief en ga je daar ed aanplakken. Daar waren nog wat extra regeltjes bij, maar die gaan we niet allemaal meer overlopen. Today we will talk about the past simple as well. But we will talk about the irregular verbs, de onregelmatige werkwoorden. In het Nederlands kennen we dat eigenlijk als sterke werkwoorden. Werkwoorden die de regel niet volgen, die van klank veranderen of die niet te of de achter hun infinitief krijgen. En als we denken aan regelmatige werkwoorden, dan is dat bijvoorbeeld werken, dat wordt werkte, of spelen, dat wordt speelde. Maar sterke werkwoorden, de onregelmatige, bijvoorbeeld ik loop, ik liep, ik heb gelopen. Ik zwijg, ik zweeg. Ik spreek, ik sprak. Dus dat verandert. And in English we have some verbs like that as well. Verbs that are irregular and they don't follow the same rule. They follow no rule exactly. Dus we hebben in het Engels ook zo'n werkwoorden die geen regel volgen. En dat wil dus eigenlijk zeggen dat je die van buiten moet leren. If you have a look at page 201, we will do this exercise together in the instructional video, and we will do the green grid as well. Let's have a look. If you have a look here, we need to read these sentences and first highlight the words, the verbs, in the past simple. So let's do that. So let's have a look at this grid. At first, I was a little nervous. So this is the past simple. At home, if you have your book with you, you can do this in the course book. Dus je kan meenoteren als je je boek bij je hebt. He had a construction job. Had. I made $15 for a 48-hour week. Right? So made. I bought my own clothes and paid my own expenses. Ik kocht en ik betaalde. I bought and I paid. Je moet nog niet letten op deze kolom, daar ga ik het straks over hebben. I bought and I paid. When the bombing of Pearl Harbor took place. Took is the verb here. Plaatsvinden, when it took place. He came back home and we got married. So these are all the past simples in those sentences. Dus dat zijn alle werkwoorden die we moeten markeren in die zinnen. He soon left with all the men to fight in a war. He left. Alright? At that time, we were all so naive. We waren heel naïef. And women could go out and work. Dus, zoals je kan zien, as you can see, we have marked all the verbs in the past simple in this text. And as you can see, none of the verbs look like each other. They don't end in the same way. They are not built in the same way. They don't follow a rule. Dus zoals je kan zien, al die werkwoorden die zien er anders uit. Ze eindigen niet op hetzelfde. Dus ze hebben allemaal eigenlijk een eigen regeltje. Er bestaan geen regels die je kan volgen voor deze werkwoorden. In this column, you can see all the infinitives. Because you might wonder, where does this
word come from? What is the infinitive of that word? Wat is het infinitief van dat werkwoord? En wat betekent het dan? So if you have a look, had, that's an easy one, is to have. That comes from to have. Made is the past of to make. Made is de verleden tijd van maken, to make. Bought is de verleden tijd van to buy, kopen. Paid is the past of to pay, betalen. Took is the past of to take. Nemen, plaatsvinden in deze context. Came is the past of to come, komen. Got is the past of to get, krijgen. Left is the past of to leave, verlaten. Were is the past of to be. And could is the past of can. So these are a couple of examples, but of course there are many verbs, many more verbs than this. Let's have a look first at this grammar box, because these are the 3 examples that we will first have a look at. To be, can and to have. Want dat zijn eigenlijk nog uitzonderingen op de regel. If you have a look at to be, we will complete the grid first. I was, and the rest of the subjects is were. Dus bij I wordt het in de verleden tijd I was, but I think that's something that you already knew. And for all the other subjects, it is were. So you were, he, we were, you were, they were. If you have a look at he, she, or it, that's always an exception. Bij he, she of it zie je dat het ook was wordt. Dus bij I, was, bij deze, were, en bij he, she of it, was. De verleden tijd van can, kunnen, dat is overal could. I could swim, I could run, I could sing, she could dance, enzovoort. Ik kon zwemmen, ik kon rennen, ik kon zingen, ik kon dansen. Dus dit moet je goed onthouden. The past simple of can is could. And if you have a look at the third verb, to have, the past simple is always had. Hier is de verleden tijd altijd had. Dus niet haved of een of ander iets. Nee, altijd had. I had a cat, you had a dog, he had a job, and so on. Dus bij have blijft het altijd had. Dit zijn 3 uitzonderingen. Maar, zoals ik al zei, er zijn veel meer onregelmatige werkwoorden dan dat. And if you have a look on the next page, you can find some of them. You can find the top 50 irregular verbs in the past simple. There are many more than this. Er zijn er nog veel meer dan dit, maar jullie moeten maar deze lijst kennen. Dus we houden het bij 50 werkwoorden die je van buiten zal moeten leren, want daar bestaat geen regel voor. Ik ga eens overlopen met jullie, want het is wel belangrijk dat je deze kolommen begrijpt. If you have a look here, you can see that there are 4 columns. Infinitive, past simple, past participle, translation. Dit is je infinitief. Dus in deze kolom kan je overal de infinitief vinden. Dit hier, de past simple, dit is wat wij nodig hebben om onze zinnen te maken. I said something. I made something. I went somewhere. Dus dit hier is eigenlijk ons werkwoord al omgevormd. Dus als je nadenkt over de zinnen die je in de vorige les geschreven hebt, moest je van jouw infinitief telkens je infinitief nemen en dan ed toevoegen. Hier is dat gewoon deze vorm. En die moet je allemaal van buiten kennen. This column, the third column, is the past participle. Dit is in het Nederlands het voltooid deelwoord. Je kan dat daar misschien bij zetten.
En je ziet dat dat bij sommige werkwoorden hetzelfde is als de tweede kolom. Said, said, made, made. Maar dan bij andere werkwoorden totaal niets. Went, gone en took, taken. Enzovoort. De laatste kolom is de vertaling. Translation. Op welke manier moet je dat studeren? Je moet alle kolommen kennen. Dus als ik bijvoorbeeld dit vraag, zeggen, dan moet jij kunnen geven to say, said, said. Maken, to make, made, made. Dus je moet ze in de juiste kolom kunnen geven en ze in een rijtje kunnen zetten. Voor de oefeningen die jullie straks gaan doen, so for the exercises in the book widgets, which you will do in a minute, you only need this column. Dus je hebt enkel de tweede kolom nodig. Je ziet ook dat die in het donkergroen staat. Je moet enkel en alleen kijken naar deze kolom. Dit heb je niet nodig in de oefeningen. Oké? After this video, the first thing that you will do is practice these verbs in the Quizlet. Dus jullie gaan die werkwoorden eerst oefenen. Want bepaalde zal je wel al kennen, maar andere zal je misschien totaal nog niet kennen. In die oefeningen zal je ook de derde kolom moeten oefenen. We hebben die momenteel nog niet nodig, maar je zal die in de komende, volgend jaar sowieso wel moeten gebruiken. Dus het is goed als je die al eens gestudeerd hebt. So, what you will do after this video is go back to the learning path. Do the rest of the steps in the learning path. The first step is practicing this on Quizlet. Then you will have to do the exercises, and for those exercises, you only need to use this column. Okay? Good luck, everyone. If you have any questions about this, please send a message on Smart School. I will try to answer as soon as possible. Good luck.